Ah ouais. Stukje. Ja, ze moet stippen, ze wil stippen in die rappers. Ze moet stippen, ze wil stippen in die pistes. Wanneer ze praat van die rubber, moet naar die speakers. Iraki mannen die volley praten, hulle frietsekkers. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. As MC, Benzi, fuck being friendly. Hart van staal, wat ze zeker mee offendy. I wanna leave my mark in op de rubber, don't forget me. Hulle kan sê wat hulle wil, but ik blijf nog steeds MC. Die beat is een vrouw, trek het uit soos een pintie. Kom van die rubber, het is een lelijke prankie. Zombies is die mensen, die mannen soep wat zijn uit bankie. Hulle zachter als het die rubber zijn mannen moet ik op been. Die waarheid wil hulle nie sê nie, knowledge wil hulle nie sê nie. Verheid is ek as alleen geslag, hulle asse verbeeste. Rip vir die spook en geestes, mami wat bitte wil knieën. Kom ons bespreek oor die vrede, kom ek gee julle die redes. Ze moet stippen, ze wil stippen in die rappers. Ze moet stippen, ze wil stippen in die pistes. Wanneer ze praat van die rubber, moet naar die speakers. Iraki mannen die volley praten, hulle frietsekkers. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. As Benji en MC, alle kan maar rap lief. Start from the bottom, now we're running such as it leads. Benji hard to find, if that niemand can get me. Van de eerste rubbers, ik kan pull up on a taxi. Flits op in mijn beste in die plek. Zoek ze voor een fiets, kijk je schrijf voor mij een check. CJ is je beste, kom je schrijf voor mij een trick. 1 minuut is man, hoe kan ze CJ is je best. Wat is die van Hona aan mijn mens? Je wordt je gesloten, door die oren like explained. Op mijn werk, weet je wat die mensen op mijn wens. Zet maar op je gat, cause you will never understand. Ik kom eens. Ja, ze moet stippen, ze wil stippen in die rappers. Ze moet stippen, ze wil stippen in die pistes. Wanneer ze praat van die rubber, moet naar die speakers. Iraki mannen die volley praten, hulle frietsekkers. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. Zij denkt zij is klas praten, religieus lessons. Zij weet wat zij pas praten, not in my presence. Okay, es claro. Arreos.